Goedemiddag alweer. Welkom bij alweer de laatste uitsturing van Dynamiek in Griep. Dat vinden we heel spittig, maar het houdt net in dat dit een treurige uitsturing wordt, want het is het feest in Griep. Meestal lekker weer wat van je jaren. Jo, sjogget, de sfeer zit hier goed in. En van de morgen in de koningin in je zelfs naar west. Ja, kan spittig genoeg de uitsturing net bijbaan, want je mag het land weer in. Maar verderop in deze uitsturing nog een reportage over dit bijzondere barn. Ik was kok Jochem met de Joert weg en die had een heel feestelijk dessert maken. Jochem, wat had Joert? Een Berenburg oranje dessert. Dat je heel feestelijk. Je bent nou net nice daar. Joert is bij het slaan van de eerste peel van de centrale as. Het aan confrontatie komt tussen actievierders en de politie. Nevens de actiegroep Houdt het Grien ligt het nergens naar om nou de feestelijke peel te slaan, wils er weinig onder de jochter is. Er zijn 2 Griene activisten oppakt, omdat ze de koningin bedriegen. Krijn en Jacob Dijkstra van die 2 hebben kritiek op de organisatie van het Millennium Festival. Ja, hier in het 3 mei optreden zullen in het Gelredome, maar hebben we het speciaal af zijn voor het festival in Griep. Nou wat er juist op de uitsturing zijn, dat het Millennium Festival op 3 maart houden wordt. Dat ja, snappen er helemaal niks meer van. Dit blijkt nu echter een grutte flater van de presentator te wezen. Het Millennium Festival is gewoon op 3 mei. Nou is er nog een nijkom bericht van de politie. De persoon die het wakker voor opschoor zwaar had boodschap zonder te betalen mee te nemen, blijkt helemaal geen dief te wezen. Hij dacht dat er de boodschappen door was van kok Jochem en dat de OVG het wil betalen zou. Een treurig misverstaan. Dat nog had er zelf maar siep aanrekenen, want het goed is nooit door Jochem broed. Op de binnenmerken van hem bij het Geerhuis binnen bij ongeluk 2 van de ganghorloges voor €1 het stik verkocht. De bijen hien ze zonder te vregen mijn om. Ze binnen wel €5.000 het stikwerg. De eigenaar, prominent lid van de Grieper ondernemingsvereniging, jouwt €100 belening van waterhorloges waarom bezwaard. Een grap roen uit tijdens het dwarpsfeest in augustus in Griep. Het Roma-Zigeunervolk zou in Griepdeel strikken op het terrein van de ijsbaan en landelijke kranten pakten dit grut op. De Griepers waren oestjeld met post, e-mails en soms 10 heel leuke brieven. Waar hel het soks nog in de kop? Hoe dit krijgt zit, jij jou straks in een peteer. Maar vreemd volk. Dit wordt nice voor Joet. En ik geef een overroer naar Jochem, want hij had een heel feestelijk nijgezetje voor u. Jochem, hoe liep het jaren? Dus is er al een Berenburg shock? Ik neem eerst maar in, want dat kan ik even een moed indrinken. Ja, het dessert is het Berenburg oranje dessert. En om een beetje in de feeststemming te komen, hebben we Berenburg genomen. En in dat dessert komt bitterkoekjes, vanilletoffees komen erin. Die smelt ik straks in de Berenburg. Dan komt er banaan, terug. Stukjes banaan, terug de bitterkoekjes in. Wat vitamine. En dan moet ik wat een oranje kleur doen en een oranje smaak. En dat terug, dan komt er sinaasappel terug. Dat ook even terug de rasp. Jochem, we komen zo bij die waarom. We moeten weer verder. Ik hield de secretel dat de koningin hier van de morgen weer. In de volgende reportage meer over dit bijzondere barn. Goeie, wie ben je Joert op een binnenmerken in Griep? En zoals je hem zien kennen, ben je een protte meisje, want het wachtje is nou op de koningin, want die zal je voor het eerst in Griep komen. En daar is de politie varen op een fiets, een politie op een fiets. Maar een master uit haar de hand nemen. De koningin is druk aan het zwaaien. Daar word ik een versje van gaan spelen. Wat krijgt een mooi viool spelen? Hey? Het is geen viool, het is een cello. Een cello? Ja. Oké. En wat voelt ervan dat de koningin hier krijgt weer? Wist ik een beetje zenuwachtig? Of? Nou, dat voelt wel mij. En dan stapt ze weer in een grote zwarte bolide en zullen we verder op paard gaan.
kan je ook niet vertellen wat je gebeurt, want wat doen al die mensen hier? We zijn hier op de ijsbaan van Gariep. En we gaan haar majesteit hier uitnodigen om de eerste peel te slaan van de centrale as. Want die komt hier achter. En dat is net zeker als er komt de roenwij, maar wie willen nou wel eens weten wij van daar binnen. Wat hou je nou? Zit er koning in en bij een waarzegster? Wat had er nou van uit? Maar wat gebeurt hier? Dit is de tegenpartij, zat te zien. Ja, dit ken er, hè? Dit ken er. Oeh, de politie erbij. Oeh. De auto die staat weer en daar rijdt ze weer voort. Nou, mooi dat de koningin hier in riep bij. Ik zie je naast de loco-burgemeester Doeke Vakkema. Goeie Doeke Vakkema. Nou, goeiedag. Wat vond je ervan dat de koningin hier nou zo krijgt bij je? Ja, dat is natuurlijk geweldig. En dat hebben wij nog nooit meemaken. Dat de koningin hier in Gariep komt en in het Chersterdeel. Nou, dat is geweldig dat ze even ertussen kan troffen, want ze is nou onderwijs naar Weerta. Maar dat is natuurlijk een spanning en dat het zo mooi rent. Geweldig. Nou, hartstikke mooi. Bedankt. Bij het warmsfeesten denkt men aan optochten en bij optochten denkt men aan zigeuners. Die staan hier om je heen. Dat is een hele stunt west van een buurtvereniging van de Westerijn. Dat lijkt dus nog vast in het geheugen. Hier links bij mij aan tafel zit Sietse Bruinsma en aan de andere kant, maar kan je spieken, hè? Romke Timmermans. Welkom. Wat hier dat nou van nut, stunten maar oma, Sietse Bruinsma? Nou, we gaan een buurt die oorlog verenigd is en we willen graag Mijmekwa een feest vieren. En dat is net zo dat het bestuur alleen een wijn maakt. Wij maken dat Mijmekwa en we gaan Mijmekwa rennen. En dat is dus kracht. Mooi. En wat maakt Romke Timmermans erbij? Nou, dat weet ik wat ik erbij moest, maar ik denk dat het eerst 20 jaar lijn is dat we zijn als buurt van wie doet Ozer. We willen geen praalwijn meer, we hebben met maar vlotten begonnen, we hebben een swiepertje begonnen, we hebben alles uitgevonden en we hebben maaid dit. En ja, zo nou en dan ben ik Hiens nodig. En ja, en nou de rotzooi, en nou de rotzooihek en Hienshek. En Maarten dit Hienshek, dus ja. Daar gooi je mooi van af. Ja. En doe kamer in je hate mail en doe. Nou ja, dat weer zo wij houden ervan om grip op elkaar te zetten. En ik zeker de beurt. En dat jij er gewoon al een keer bij ons. Dus wij hebben mensen op ons beurt die daar ik heel goed in ben. Want ik om ga je nog een publiciteit wat te zitten. Ik ga je nog een paar briochen van geen stijl plukt. Friesen, zigeuners, mensen die niet in de Randstad wonen. Allemaal dom en achtergesteld volk. Wat moet je ermee? Als je dat soort berichten krijgt, dan mag je wel benauwd van worden. Nee. Dat zijt volle meer hoe die mensen dan zo rust. Het weer gewoon dat bombardement, want ik weet niet hoeveel heet zat er al in het weer. Jan, dat wist ook misschien wel. Ja, dat weer gigantisch. 20.000 heads in no time, dus dat weer wel iets bijzonders. Maar, en dat wij grip daar samen op elkaar zetten, dat weer vonden wij bijzonder. Maar nou heim net, is mij rieden, maar die optocht. Want ja, maar dat weer een lidsfoutje van de Oranjevereniging. Die leerde trok in het Rijnen. Nee. Maar je had wijn nu nog? Wat gebeurt er nog? Nee, ik wil in een hekje op zitten, want daar ben ik het beslist naar me eens. Want we hebben in hinders van de karren, 3 stuks, Jan Drost, Jouke en ik in hinder van de karren, we zoen voort. En dan beginnen ze hier te horen van, ja, het draait. Ja, het draait wel. Maar ze weten gewoon, als de doodse bang, dat we, want we de jongens van de voren een draaibriefing kregen, uitgeriep. Ja, dat we mij reden zoen, dan zoen ze, nou, saboteren. De oren winnen eigenlijk dus wel een beetje benauwd. Ja, maar nee, ja, best. Ja, de oren winnen zern benauwd. Nee, we zijn helemaal niet benauwd, ja? Ja. Als je gaat benauwd, dan ben je van de West benauwd? Nee, nooit. Nee. Ze winnen gewoon benauwd. En een bepaald gedeelte van de buurt wie gewoon benauwd om voor te gaan. Maar wij winnen hem dan benauwd van? Nee, we winnen helemaal niet benauwd. Ja, wow. De Oranjevereniging die had besloten om het net terug in te laten. En wij hebben dus hele dure muzikanten. Dit maar hele dure instrumenten. Nee, dat is flauwekul. En die bandjes die zitten op een wijn. Nee, flauwekul. Je bent gewoon bang. Je bent bang. Houden we het erop. Maar hoe zou je hem er nou op waarom? Wie dit een misse grap of
Ja, het is nog volop meer in. Dit hebben die in de pers gebracht. Maar we hebben nog volle meer op inhollen. Ja, er zou een groep tegrip hebben te stellen. Nou, en alles zou op kaart gebracht worden. Een grip zou goed op kaart zetten worden. En ja... Ja, Het is wel een beetje trodderheid misschien. Ja. Nee. Maar je had de wijn nog. En wat, ze binnen achter keer. Wat doe je nou mee? Nou, hoeveel kastjes ze bedoel? Nou, dat zetten we lekker aan. We willen graag zwart aanrekenen. Dat willen we graag. Even televisie doen. Nou, mocht je hem ze net kwijt willen, dan doe je hem de banen maar in. Nee. Wie ging gauw verder? Jongens. Jan en Jouke. Wie geven verder? Wie was er verliezen? Jochem, hoe liep het? Best. Hast du de vlam al in de pannen? Ja, al hard. Zo Geert Vertun, die zei van de media op radio van... Griep moet er wat meer peper in gooien. Nou, ik had de peper in mijn naam Geert, maar... dit is een gerecht zonder peper, maar wel met Berenburg. Dus ik begin met de toffee-toetjes. Berenburg toffee-toetje. Ik doe de toffees die doe ik in een pantje. Daar komt een skeut Berenburg in. Hoeveel doet er nou in? Ja, ongeveer een romberke vol. Zo. En dat laat ik mooi zo langzaam smelten. En dat wordt straks de saus eroverheen. Dan geven we weer om naar de bitterkoekjes. Die snij ik in lichte stukjes al hier. Ongeveer zo groot. Zo, ik doe even in. Straks ook meer. Want ik kan het zo goed net vertellen al hier. Dan komt er een banaan doorheen. Ik even. Zo, dit komt dan in het bord zo, op de onderkant. Daar komen stukjes banaan doorheen. Ondertussen ga ik een slagrem al in een mixer dienen. Die klap ik vast even op. Nou, Jochem. En dan ga ik een beetje oranje kleur ommaken. Maar de skill. Maar Jochem, we gaan weer even verder. Ja, we gaan verder nog met het Shantykoor. Ze hebben verschillende cd's uitgebracht. En binnen net alleen nog in griep, maar ik boet een griep heel bekend. Je bent de Skipfits, jongens. Skipfits, jongens. Skipfits, jongens. Tegentank. Voor de meesten hier aan het plein. Blue aan, vooral even hingen, want ze zullen aan werk voor u spelen. De Nationale Oranje Vereniging bestaat over 2 jaar een eeuw. We beginnen daarover importeren met bestuurslid Jan Gerrit Kloosterman en loco-burgemeester Doeke Fokkema van dit sterkste deel, die toevallig in Garib Wennet. Welkom, heren. Ja, dank je. Dank u. Fokkema, verzinnen dat nog wat goed, loco-burgemeester? Nou ja, in deze gemeente hebben we het al hier algemeen best en ik heb het heel best.
Toch zoek je elke dag een wolpenfiets naar het gemeentehuis te gaan. Ja. Ik hier toch meestal een dikke Mercedes met chauffeur verwachten. Nee, zie je, maar dat hele oortje. Een van de thema's van dit programma is ik doorsemus. En als gemeentebestuur mij het goede voorbeeld, Jan. Dus alle mensen zijn volle mogelijk op een fiets naar het werk. Ik had eruit. Ik ga eruit. Goeie voorbeeld. Kloosterman, wat voor doel hing je nou eindelijk met het uitnodigen van de koningin? Nou, over 2 jaar hebben we dus het 100-jarig bestaan van de Oranjevereniging. En we dachten, als ze nou het komt om mijn eerste peel te slaan, dan kan ze alvast zien hoe het 3 jaar op een tag gaat. En misschien wil ze dan mij 100-jarig bestaan. Ik wil eventueel komen. Weet je wat de spreken ook riep? Ja, ze vond het prachtig. Vooral de otage hier, dat weer hartstikke mooi. En de enthousiasme van de mensen, prachtig. En zit je hoe 2 jaar? Nou, hoe 3 jaar hebben we het feest. Hoe 2 jaar dan is het 2013, dan hebben we geen dwarsfeest. En om 3 jaar achter van het dwarsfeest te horen, dat is financieel net haalbaar. Maar wordt er nog wat extra's houden bij het dwarsfeest? Of? Ja, we zijn zo'n 2009 ben wel een potje ontmijtje. School elke jaar al wat achterop. En dan willen we in 2014 een heel groot feest houden. Mooi. Wat doe je nou eigenlijk met de Oranje Vereniging? Hè? Ik zou je meer altijd wel rondrennen, maar ja, daar ben ik heel wat tariënings vanzelf voor nodig. Ja, we vergaderen wat en we zitten wat gezellig binnen, want Geen goed wat flessen drank erheen, denk ik. Ja, en wat hassen te warm in mijn ander. Maar het wel gezellig. En we hadden weer gezellig. En we krijgen elke keer weer van wat. En we zijn gelukkig, we gaan net krijgt zoals in balk, maar draaien bestuursleden, we gaan nou 12 bestuursleden. Dat gaat de goede kant uit. We staan in Geriep, soms wel eens wat bekend als Fien. We worden wel het Urk van Friesland neemt. 10 verhoor voor zelfs. Maar nevens mij had dat feestje er altijd wel aardig in zitten. Is dat nog een soort uitlaatklep voor u? Ja, Josje, mij jongen. Ja, ik denk dat Geriep dan altijd op zijn best is. En ik vind dat wel eens even zijn voor mij. Dat ik als Geriepers heel erg wezen met mij, uw Oranjevereniging. Die dit altijd maar regelt. Want inderdaad, op de meeste plekken houden Oranjeverenigingen er maar op. Maar zo'n Oranjevereniging jouwt binding naar het Koningshuis. En binding op het dorp. En voor diegenen die nog net lid binnen, zou ik zeggen van, het kan altijd uit, want je krijgt nog korting bij de evenementen en dan ga je de centen er wel uit. Dus lid worden van die Oranjevereniging. Wat voor voordelen levert het verder op om lid te worden van zo'n Oranjevereniging? Nou, het lidmaatschap levert in eerste instantie korting bij de toneelstuk, bij de jongtijden, de feestjongen. Maar de jongen, iedereen die net lid is, mag komen. Alleen die betelt het een beetje meer in 3. Aha, dus het kan wel uit. Het kan altijd uit. Nou, mooi, tegen dank. We gaan nog een knabbel op tafel lezen. Nou, eigenlijk is het een stokje. Maar ik had heel dit over de knabbel. Ben je echt nog mensen uit Droegerham in het publiek? Goeie, welkom. Je wil graag het stokje onder je oor dragen. We gaan dan even wat moois op zetten. Die in Geriep worden wat de samenmegers neemt, dus ik denk ik teken er maar een samenmeger op. Ben je er wat klaar van? Wie ben er klaar voor, ja. Ik zag hier de voorbereiding hebben we gewoon en men die de laatste denk ik en teams die dan geven we ervoor. Dus ik zou zeggen, Droegerham die is die er klaar voor. We wensen je hem heel veel succes daar en we beginnen zelfs het plat van. Nou, alsjeblieft. Hartstikke bedankt. En één ding, ik wil graag de complimenten nog Geriep nog aan, want die had je heel mooi voor me klaar. Tegen dank. Ja, hartstikke mooi. Succes. En bedankt. Ja. Nou Jochem, als de fles al haast leeg? Oh, ik ga er een mooi gat in maken. Ik ben aardig 4 al. Zo de sinaasappelkleur rasp ik er even nog heen. Ondertussen ga ik een riezenbraai maken. Die riezenbraai die doe ik over de bitterkoekjes en een banaan en een sinaasappelskiel. En dan komt er de saus zo heen. Berenburg met die vanille toffees. Zie, dat is een mooi saus geworden. Het ziet er best uit.
En dan doe ik er nog. Daar ook weer, want dit is vrij warm. Een beetje riezenbraai heen. De slagerremmen even. En de slagerrem ga ik ondertussen opkloppen. In de spuitzak die in. Komt een mooi toef op, zo. Ik heb wel een beetje groter. Dan komt er even een kleurke op, zo. Wie moeten we verder met de afsluiting? Dit wordt alweer de laatste uitsturing van Dynamiek in Griep. Oh ja jongens, het spijt dus verschrikkelijk. Ik wil Elsen een bedankje die hier aan mij werken had. En ik jou als Sjogger thuis ook bedankje. Ik wil de jury een hele grote sterkte te wensen. En mocht je hem er net uitkomen, je kan dus altijd schillen voor advies. Mochten we dit 10.000 euro nog wel winnen, wij je het dan hinnen. Zo draag het met 3,4 verdubbelen en je het naar het Hunger Project. Via het net, zo'n Millenniumloop. En 13 maaien is het Millennium Festival. Nou, en mocht je toch weer eens op de waardwij zitten tussen Ljouwert en Drachten, neem dan gewoon een keer die afslag naar Garibta. En zo wat Garib jou te bieden had. Ontjen in Garib! Zit ze! Hey. En Berenburg! Dankjewel! Proost! De spanning er wel! Hey. Ah, ik denk dat het mooi zat. Zo, ik dacht van, ik ben een beetje, zet de roeiing aan. Ja. Nou, ik denk dat kan ik wel. Dat is zo'n bende.